Het particuliere bennendijverblo Fleurtje Bellefleur bestiet zo'n 2008. Ze vangen 16 bennen op in een leeftijd van 0 tot 4 jaar oud. Vorig jaar kregen ze al een flinke boete van de gemeente om ze de regels te treden. Maar nu is er volle meer aan de hand. En dan moet je denken aan heel hard schreeuwen, verbaal geweld, schelden, kinderen hardhandig beetpakken als ze niet luisteren, in een donkere wc of een douche zetten, dwingen om te eten en te drinken. Het binnen jonge oud-meiwerkers die het onder bel loeken en misstanden naar boeten brengen. Er is geen enkele klacht van ouders binnenkomen. We hebben de ouders allemaal individueel gesproken, telefonisch gisteren. Die waren geschokt. Die willen natuurlijk ook weten, ja, betreft het mijn kind? Zijn er signalen waar ik op moet letten? Wat bedoelen ze dan met emotionele schade? Daarom hebben we vanavond ook een besloten bijeenkomst met deskundigen en de ouders om op al die vragen ook in te gaan. Stichting Kinderwoud, de grootste aanbieder van bennenopvang in de regio Heerenveen, is vregen om neetopvang voor de ben te regelen. Een aantal ouders hebben echt maandag ook al een probleem. Dus hebben we gezegd, dan stellen wij een locatie open van 10 tot 2, morgen de Bijenkorf. En daar zullen wij aanwezig zijn om de ouders te woord staan te kijken hoe we een goede oplossing voor ze kunnen vinden. Deze band die je nou opvangen maakt, die hebben misschien wel net zulke leuke dingen mee maken. Zullen je er extra op letten of extra meesken voor inzetten? Nou, we zullen daar alert op zijn, zijn we overigens altijd al. We hebben onze mensen geschoold en handelingsgericht observeren. Dat betekent dat je kijkt naar kinderen, signalen oppikt en daarop inspeelt. En op het moment dat we daar problemen in signaleren, schakelen we onze pedagoog in. Boink is de belangenvereniging van ouders in de bennenopvang. Ze vinden dat er te laat ingrepen is en nog een oproep aan de minister om de regels strenger te meten. Kijk nou eens goed of die gemeenten genoeg middelen hebben om heel snel in te grijpen. Wij zijn eigenlijk voor een soort snelrecht waarbij je dit soort kinderdagverblijven echt heel snel kan sluiten als het nodig is. En eigenlijk is het zo dat we ons moeten afvragen of het zomaar kan dat iedereen zo'n kinderdagverblijf begint. Ook hierin, als ik het GGD-rapport lees, werkten de eigenaren mee. Ik vraag me af of we niet eens een keer de lat wat hoger moeten leggen voordat je een kinderdagverblijf mag beginnen.